lang voorbereiden is het dan eindelijk zover. De 11-daagse Noorwegen-editie. We starten hier bij dit hotel in Denemarken en morgen zullen wij met de boot overvaren naar Noorwegen en starten ons avontuur. Vandaag zijn wij vanuit Dalen mooie routes gaan rijden naar dit mooie nationale park. We hebben onder andere de highlights Late Vossenwatervallen gezien en nu is het tijd voor een lekkere lunch.
op deze prachtige locatie in Gudvangen. Wij zullen hier vanavond overnachten, maar eerst gaan we naar de Viking Village voor een Viking experience en lunch. Wij laten de auto's even voor wat het is. We gaan namelijk iets actiefs doen. We gaan zo meteen door het Geiranger Fjord met een ribboot.
Vanochtend zijn wij gestart met een bezoek bij Petter en zijn zalmrokerij. Daarna hebben wij de iconische Atlantic Road gereden en nu zijn wij aangekomen op de lunchlocatie. De afgelopen dagen hebben we weer schitterende routes mogen rijden door het prachtige land Noorwegen. We zijn nu aangekomen in Oslo bij het Noors Folkmuseum. You're my soul. You're my soul. You're my heart, my wonderwall. You're my soul. You're my soul. Zo, onze 11-daagse Noorwegen-editie zit er helaas alweer op. Wij staan nu op de ferry terug naar Denemarken en wij kijken terug op een zeer geslaagde week. Zo Anja, wat vond jij de hoogtepunt van de reis? Het hoogtepunt was met de snelle boot in de fjord, zodat je alle watervallen kon zien. En ook hoe de boeren daar vroeger leefden en alle groenten en fruit kweekten. Hoe is de reis jullie bevallen? Heel intens, heel tof, heel sportief. De bomen, de bossen, de sneeuw, de mooie wegen, ups en downs. Dus ja.